Een nieuw seizoen. Veel eerder dan verwacht. Ja, de anti-quarantaine list. Ik heb echt totaal geen zin om mezelf te verneuken. Ik ben vorig seizoen 4 keer aan de beurt geweest. Ik verwacht in ieder geval veel pijn, veel leed. En hopelijk kunnen we ook nog een beetje lachen. Ja, eigenlijk zeg ik elk seizoen weer tegen mezelf, dit is de laatste keer dat ik het doe. En ja, dan zit je er weer. Andere dingen die ze tijdens de quarantaine hebben willen doen, hebben ze al gedaan. Daarom dagen de gierige gasten elkaar nu uit met een lijst van dingen die je absoluut niet wilt doen tijdens de quarantaine. Per aflevering is er één iemand te lul. De andere twee, die lachen toe. Dus zeg maar dag tegen de verveling. Dit is de Anti-Quarantainelist. Dag jongens, welkom bij het allereerste seizoen van de Anti-Quarantainelist. Ja, en leuk dat jij presenteert. Doe je dat voor alle afleveringen, Monica? Nee, dat ga ik zeker niet voor alle afleveringen doen. Iedere aflevering zal een ander, iets minder leuk gezicht de afleveringen overnemen. Die wel betaald krijgen. Die wel betaald krijgen, inderdaad. Ja. Ik doe dit echt puur uit medelijden. Jij had ons toch benaderd? Laten we even gaan kijken naar de videotape. Spannend! Het zal jullie niet zijn ontgaan. Veel BN'ers zingen in deze tijd gevoelige liedjes om de mensen een hart om de ring te steken. Alhoewel sommigen een gouden keeltje hebben, hebben de meesten dat echter niet. Een van jullie zal dan ook een hartverwarmend nummer moeten zingen en dat online moeten delen met de rest van de wereld. Hou je bek, BN'ers, hou je bek. De andere twee mogen de songtekst schrijven. Succes! Wanneer mijn aura, bitch. Oh, singer-songwriter. Ja, ik moet heel eerlijk zeggen, ik ben er gewoon klaar mee. Ik ben gewoon klaar met die gasten met een hoedje en een veertje en... Kijk mij nou even gevoelig doen en goed zijn voor de rest van de wereld. Jezus jongens, het is ook een beetje misbruik maken van de coronagekte. Dat je nu denkt van weet je wat, ik ga nu een nummer erover maken, want dat scoort. Maar ja, ik, Niels en Joost kunnen alle drie niet zingen. Dus als wij het doen, wordt het helemaal cringe. Je brengt me gewoon terug naar seizoen 1 van Anti-Bucketlist. Toen moest een van ons gaan rappen en dat was ik toen. Toen was ik lul. Toen hebben we allemaal kunnen zien dat het echt verschrikkelijk slecht was. Op nummer 1 binnen. Yo, Nelis. Yo, hoe gaat het bij jou? Ik denk dat mensen achter hem nog wel zouden zoeken dat hij dit wel ambieert ofzo. Ik denk dat mensen Niels wel geloven als hij met zo'n nummer komt. Omdat hij gewoon wel zo'n type is ofzo. Maar goed, jij gaat de loting verzorgen, Monica. Hoe ga je dat doen? Ik heb op allerlei briefjes jullie namen geschreven. Joost, Niels. En ja, Martijn, jij zit er deze keer ook bij. Ja, ik heb hier een afgekloven zakje met een afgekloven croissant erin. Ik wil een doorzichtige... Dit vertrouw ik niet. Dit is dus wat Monica denkt over onze kwaliteit van producties. Ja, het is wel duidelijk, ja. Wie wil hem echt niet? Wie vindt het kut? Ja, ik wil gewoon heel graag Martijn nog eens zingen. Ik denk dat ik het slechtst kan zingen van de drie. Ik heb het briefje. Godverdomme. Begint lekker hoor. Het kon ook niet anders, hè? Het kon verdomme ook niet anders. Weer onze Joost die een liedje mag maken. Hier ben ik heel blij mee. Ja, we zijn weer begonnen. En ik trek de eerste, verdomme. Ja, het is gewoon geen lekkere start. En ik kan echt niet zingen. Big Jos is singer-songwriter geworden. Ja, een kleine carrière switch. Ik ga samen met Niels maar wat teksten uitschrijven en kijken of we het samen kunnen mengen. Jos is niet de gevoelige guy, man. Die heel erg met meisjes omgaat, zo, dat moet hij nu een beetje worden. Nee. Dat is Jossa niet. Dus dit wordt natuurlijk fucking awkward. Ik weet niks van noten. Ik weet niet welke noot je kan raken. Maar ja, ik mis ze allemaal gewoon. Ik ga echt keihard voor lul staan. Echt. Goed, ik ben meteen gaan schrijven uiteraard. Ik heb al aardig wat slechte teksten verzonnen. Dat kun je aan mij wel overlaten. Ja, ik ben natuurlijk teksten aan het schrijven. En ik moet eerlijk zeggen, dat is moeilijker dan ik dacht. Die rap teksten gingen me beter af, merk ik. Nou ja, ik heb wat geprobeerd. Ik ben heel benieuwd wat Niels heeft. Dus ik ga hem even bellen. Yo, Marty. Hey, ome Nelis. Hey, die is even lekker, hè? Ja, dat zeg je, ja. Big Jossa is back in the building, y'all. Maar echt,
Gewoon weer de eerste aflevering. Weer de eerste aflevering. Maar goed, ja, we mogen de tekst schrijven voor Joost. Nou, we gaan hem natuurlijk wel even goed verneuken. Dat was wel het idee, denk ik. Ja, ik dacht, laten we hem vervelend maken. Dus dat hij soort van zichzelf voor een groep plaatst, weet je wel? Dat hij de redder is. Ja, dat iedereen zich aan hem kan optrekken in deze moeilijke tijd. Ja. Het is ook wel leuk om een beetje een rode draad in het verhaal te hebben, weet je wel? Van, het begon op de dag, weet ik veel, moet even de data kijken dat het hier in Nederland kwam. Een soort van een brief schrijft aan corona. Dus het is een brief alsof het aan een persoon is, maar dan dag corona. Dag corona. En dan komt er een hele lap tekst van doe eens gewoon, doe eens lief. Ja, en vooral, het moet heel verbroederend zijn, hè? Want dat is waar al die coronalieden natuurlijk heel erg op mikken, is om iedereen een soort van bij elkaar te brengen. Nee. Hij moet gewoon juist de plank finaal mislaan. Gewoon echt, pak je handen vast en zing met me mee. Hip schijt aan het RIVM. Hou elkaars handen vast en zing met me mee. Nee, hij moet lekker vuil gaan. Ik zou zeggen, laat allebei even wat tekstjes opschrijven. Dan voegen we dat toe. Jij had volgens mij al een gitaar dingetje, toch? Want het is wel leuk om hem een instrument te geven. Ik heb een heerlijk gitaarriffje gevonden, rechtenvrij. Dus dat kunnen we zo gebruiken. Alright, yo. Yo, spreek je straks. Later. Ik ben eigenlijk wel heel benieuwd hoe het met Joost gaat. Als het goed is heeft hij alle teksten van ons ontvangen. Dus laten we hem heel eventjes erbij pakken. Hoe gaat hij daar? Ik heb net het appje gezien. Ik ga nu dus oefenen. Ik heb voor het allereerst de tekst even gelezen. Ja? Wat vind je van de tekst? Ja, eerlijk. Gewoon wel grappig. Je voelt hem wel, hè? Ja, alsof corona een persoon is, toch? Een brief. Ja, het is een ode aan corona. Nou, het is geen ode. Ik wil al zeggen. Het is niet echt een ode. Het is meer een hele vriendelijke fuck you, ga weg corona. Ja, het is een persoonlijke brief naar Carola. Ik heb de beat ook al twee keer geluisterd. Ja, ik wil eigenlijk gewoon zingen. Oké, komt-ie. Dag Carola. Hier een brief. Vanuit Joost. Mag geen gimmick worden, hè? Message. Nee. 28 februari. Ik las het op mijn phone. Een man kreeg last van jouw symptoom. Jouw symptoom. Hij werd in quarantaine gezet, van top tot teen, helemaal ontsmet, binnen no time Nederland op zijn kop gezet. Je klinkt als iemand die karaoke aan het zingen is, lam. Ik heb al nul ritme ook. Ja, maar het moet gaan lijken alsof het wel gemeend is. Het serieus is, ja weet ik, maar dit is letterlijk mijn allereerste poging. Is het je eerste poging? Dat stel me wel een beetje gerust, want dit lijkt nog helemaal nergens op. Even voor de duidelijkheid. Dit is de tekst? Ja. Oké, en nu moet ik het nog proberen op de maat te krijgen. Uren instoppen, want je hebt echt nog een hele weg te gaan als ik het zo hoor. Nee, ik ga het doen. Komt goed. Stuur me even een appie als je nog tips of zo wil. Nee, hoeft niet voor het appen. Martijn, hoe raak je de C-noot? Nou, je moet heel erg vanuit je gevoel zingen. Dus niet vanuit je gevoel? Niet vanuit hier, maar vanuit je buik zingen. En verder een warming-up schijnt te helpen. Moet ik daar extra veel volume aan? Dynamiva Solatino! Dat zijn allemaal oefeningen die mijn moeder wel eens heeft horen maken. En de keel goed smeren natuurlijk. Ja. Ik ga proberen en ik ga oefenen. En ik ga proberen het beste van te maken. Alles wat ik dus ga zingen, dat wordt vervolgens later onder de beat gezet. Zodat er een iets betere kwaliteit naar boven komt. En dat ga ik dus nu doen. Dat ben ik echt fucking awkward. Maar oké. Dag Karan. Hier een brief. Vanuit Joost, met een real message. 28 februari, ik las het op. Fuck, ik zit ernaast. Kut. Opnieuw. Gewoon opnieuw. 28 februari, ik las het op mijn phone. Een man kreeg last van jouw symptoom. Jouw symptoom. Hij werd in quarantaine gezet. Van top tot teen helemaal ontsmet. Binnen no time Nederland op school gezet. Oh, waar gaat dit heen? Met dit grote probleem. Kak, ik mis het allemaal, joh. Oké, opnieuw. Blijf proberen. Dit is ook gewoon moeilijker dan... En rappen kon ik ook niet, maar dit is moeilijker.
Het is moeilijker te rappen. Fuck. En je krijgt hier ook van last van je keel, zeg maar. Ik weet, jullie krijgen last van je oren, maar ik krijg gewoon oprecht last van mijn strot. Maar goed, ik kom bijna bij dat stukje van het refrein. Ik loop elke keer vast bij die, oh kroon, doe eens lief, pak je rust, doe eens gewoon, oh kroon. Dat staat er. Maar ik krijg dat nog niet in de maat. We gaan gewoon het nog een keertje proberen. Oh, waar gaat dit heen met dit grote probleem? Dus zing maar met me mee. Oh, doe eens lief, pak je rust, doe eens gewoon. Oh, kroon. Oh, oh, kroon. Oh, oh, kroon. Oh, kroon. Oké, dit wil ik terugluisteren. Oh, waar gaat dit heen met dit grote probleem? Dit is nog erg mijn dag. Dus zing maar met me mee. Oh, dit is verschrikkelijk. Doe eens lief, pak je rust. Oh. Doe eens gewoon. Jullie krijgen dit dus ook allemaal te horen. Blijf schat, dit is echt heel erg. Maar dit is niet. Ja, het betekent niet dat het goed gaat worden. Het is echt niet janken. Ik kan ook wel janken. Hij blijft wel hangen. Is die catchy? Oh, waar gaat dit heen? Dit grote probleem. Hij werd in karat. Het leven is in principe een soort van regen. Vogeltjes die fluiten. Oh, oh, kroon. Ik heb genoeg geoefend. Mijn stem heeft het redelijk zwaar. Ik ben totaal niet gewend om te zingen. Maar goed, het echte werk gaat nu gebeuren. Dat gaan we filmen. De hele song een beetje aankleden, denk ik waarschijnlijk. En dan gaan we dit delen met de wereld. Wat een drama dit, zeg. Ik heb een nummer gekregen. Dag, kroon. Dat is dus mijn tekst in combinatie met de muziek. Ik moet hier een clipje van bouwen. Die opdracht is mij ook gegeven. En als ik die clip bouw, moest ik een korte broek aan. En als een hipster mijn hoedje opdoen. Maat, ik zie eruit als een gekke hipster. En dit is misschien wel het meest ongemakkelijke gedeelte voor mij. Namelijk, schat, zou jij alsjeblieft dit allemaal willen filmen? Terwijl ik het nummer zing op het dakterras. Yes? Top, hier, alsjeblieft. Oké, we hebben drie engels nodig. Een white, dus zeg maar een totaaltje voor mij. Een kloosje op mijn hoofd. En de gitaar mag natuurlijk niet helemaal in beeld, want ik kan niet gitaar spelen. Ja? Nou, go for it. Oké, ja, ik ben zojuist gebeld door Joost. Die klonk best wel heel erg trots aan de telefoon, want hij was klaar met zijn videoclip. En ik ga hem nu voor het eerst kijken, maar het feit dat Joost er trots op was, dat baat me al wat zorgen. Want als Joost iets slechts probeert te doen, dan is de bedoeling is dat het slecht wordt en hij is er ook nog trots op, dan weet je vaak wel dat het echt heel slecht is. Dus ik ben heel benieuwd, ik hou hem hard vast. Daar gaan we dan! Dag kroon. Hier een brief. Sokken. Met mij. Auwe, waarom? Wat heb je aan? Met een real mess. 28 februari. Een korte broek. Ik las het op mijn met van die korte instapsokjes. Waarom heb je die aan, Joost? Doe die uit. Jouw symptoom. Hij werd in quarantaine gezet. Van top tot teen helemaal ontsmet. Binnen no time Nederland op school gezet. Oh, ik krijg gewoon flashbacks. Het gaat echt weer van links naar rechts. En ik besef me nu dat ik nog 3 minuten hier naar moet kijken. Dit lijkt helemaal nergens op. Ik, heel eerlijk, ik zou het niet eens geloven als ik dit zo zou zien. De vogeltjes die fluiten. Nou, die fluiten er niet meer, Joost. Die zijn dood. Geef de mensheid pijn. Oh my god, Joost. Samen kunnen we het virus overwinnen. Verbondenheid is een message. I want to spread. Kom op jongens, handen vast. En dan heeft hij 1 woordje in het Engels en dan wordt het gewoon hilarisch. It's a message that I want to spread. Oh, met z'n allen. Waar gaat dit heen met dit grote probleem? Nee, niet dansen, niet dansen, niet dansen, niet dansen, niet dansen, niet doen. Oh Joost. Ik kan dit niet afkijken. Dit is zo slecht. Dit is gewoon niet eens te vergelijken met een rapper George. Dit is gewoon nog echt. 5 niveaus lager. Dit is absurd. Als dit je beste poging is, dan is het echt heel erg met je gesteld. Joost heeft het gepresteerd om het zo slecht te maken dat het waarschijnlijk niet eens meer gaat werken zoals we hadden willen hopen dat het zou werken. Want iedereen gaat het zien en denkt alleen maar, ja, als dit geen grap is, dan eet ik mijn hoed op. En dan hoop ik dat je Joost zijn hoed op eet bij deze. Ja, ik ga vanavond denk ik niet slapen. Ik krijg hier nachtmerries van. Dus dankjewel daarvoor, Joost.